Ik heb toen nou ja, een ketting gepakt en haar aan de ketting gezet. Het was niet om haar vast te binden, maar het was gewoon om haar te beletten dat ze dus wegliep. Ik deed eerst de ketting om het middel. En nou ja, die had ze binnen een paar tellen af en dan stond ze weer bij de deur. Dus toen heb ik haar de ketting om mijn hals gedaan. En toen is er dus iemand die dat gezien heeft. En ja, die heeft dus, die is naar het politiebureau gegaan. En ik loop naar achteren en dat waren dus politieagenten. Nou, en ik doe de deur open. En nou, en daar vielen ze binnen natuurlijk. En toen was het vechten in de gang. Want nou ja, ik geef me niet zomaar gewonnen. Dus toen was het de ellende begonnen. Afgevoerd met een arrestantenbusje in de handboeien. En heb ik 6 uur in de cel gezeten. Toen kwam er eindelijk een rechercheur en die vertelde ik het hele verhaal. En die zei van nou, hij zei, meneer, u heeft uit onmacht gehandeld. Dit is niet een reden om u vast te houden. De dag daarna kwam Vier Friesland in beeld. Toen kwam dus het gesprek op gang. Dat ik dus anders moest reageren. Laat ik het zo zeggen. Ik moest niet meer dat vellen en dat. Dus ik moest wat rustiger wezen. Je moet dus nou ja, hulp zoeken. En dat hoop ik dus, dat de mensen dus nou ja, van mijn verhaal leren dat er dus altijd hulp mogelijk is.